slaap gevallen. Godverdomme, Jezus. Had me wakker gemaakt. Jezus Christus, hoeveel? 2 uur. Godverdomme, Jezus Christus. Kom ik speciaal hier naartoe om ze van de trein te halen en dan val ik in slaap. Jezus Christus had me wakker gemaakt. Hoe laat is het? De trein. Godsamme, 5 jaar. 5 jaar heb ik haar niet meer gezien. Oh. Het zal wel veranderd zijn. Godverdomme, had ik wakker 2 uur. Kom ik speciaal hier naartoe.